Hoe gaat het met de Limburgse wijnstokken ten opzichte van vorig jaar? En hoe gaat het met de Limburgse wijnbouw in het algemeen? Dat en andere vraagstukken worden besproken tijdens de tweede editie van het Limburgse Wijncongres, georganiseerd door de Stichting Promotie Limburgse Wijnen en VOCA Belgisch Limburg. Wat is het doel van het Limburgse Wijncongres? Uiteraard van elkaar leren. Dus we kennis uitdelen, want de ervaringen in België zijn natuurlijk heel anders dan in Nederland. En elkaar beter te leren kennen. Dus eigenlijk de verbinding tussen de twee versterken. Pierre, hoe staan de wijnstokken er dit voorjaar voor ten opzichte van vorig jaar? Ja, meer dan fantastisch. Het is echt, hoe het er nu uitziet is een droom. Maar tot nu toe zijn we heel tevreden. 0 vorst, staat er fantastisch bij, alle wijngaarden. Gaat het zo goed? Zijn we zo goed vooruit aan het gaan als regio? Ja, er is nog veel te gebeuren. Hè. We moeten nog waarschijnlijk toch wel in het kwaliteitsniveau. Dat moeten we nog doen. In de keuringssystemen moeten we nog waarschijnlijk iets aan werken. Maar uiteindelijk, zeker binnen de BOB Mergeland, gebeurt er van alles. De samenwerking, heb ik net verteld, is top. We zijn met hele goede moed het jaar begonnen en we hebben al plannen voor hopelijk een mooi jaar, mooie oogst. We zijn al plaats aan het maken in de kelder voor het nieuwe jaar. De droogte kan geen gevaar meer spelen normaal? Droogte moet natuurlijk niet blijven duren, maar voor het moment is het absoluut geen probleem voor ons. De wortels gaan diep. We hebben mooi veel regen gehad vorig jaar om het grondwater mooi bij te vullen, dus we hebben geen zorgen. Nee. Natuurlijk hoor je dan uiteraard op het Limburgse Wijncongres een paar keer zeggen, we doen het goed. De Limburgse wijn is niet 10 jaar vooruit gegaan. Absoluut. Zijn we nu ook echt zo goed dan? Ja, ik vind dit vaak in de verkeerde, toch? Een beetje van dat ik zelf moet gaan beoordelen of we goed zijn. Ik denk dat je de consument moet vragen. Zo vanuit Sint Martinus benaderd, hè. We liggen zoveel sterrenrestaurants, daar ga ik ervan uit dat wel goed is. We zijn uitverkocht, daar ga ik ook uit dat het goed is. Dus als je het zo bekijkt, zal het wel goed zijn. Dat zie ik ook bij mijn collega's. Maar we moeten ook oppassen dat we zijn een klein wijngebied. Als je dat vergelijkt met grote wijngebieden in, laten we Frankrijk pakken, zoals Bourgogne, Bordeaux, we zijn wel heel klein. Hè? En ik denk dat we ook realistisch moeten zijn. Onze gronden zijn duur, onze lonen zijn niet goedkoop. Maar ik denk dat wij het vooral moeten hebben van ons verhaal, van onze goede wijn en vooral van onze omgeving. En ik denk dat dat wel een hele mooie combinatie is, denk ik. Wijn, spijs, lekker genieten in het Heuvelland, toch? Want de laatste berichtgeving een paar weken geleden was dat de wereldse wijnconsumptie daalt. Dus is er nog interesse in de wijn? Het is dat en ik vergelijk het denk ik op een hele grote weg waar heel veel mensen zijn. En moet je misschien niet soms zoeken naar een klein weggetje als klein land waar misschien heel veel mogelijkheden liggen. En misschien is het wel veel interessanter dan te proberen op die hele grote wereldmarkt met enorme competitie, met enorme lage prijzen, om daar een rol te spelen. Want ik denk dat het heel moeilijk is. En dan kun je wel proberen aan de top te zijn. Maar ja, die top die is ook, daar zijn er ook heel veel. Dus zoeken naar een alternatief is denk ik een heel goed idee voor de Nederlandse wijnbouw. Een van onze problemen is kleinschaligheid. Dat werd net ook wel even genoemd. En omdat het kleinschalig is, is het onder andere duur. Ik bedoel, we zijn ook duur vanwege lonen, grondprijzen en dergelijke. Maar door kleinschaligheid wordt het nog erger. Dus er zijn heel veel kleine wijngaarden die allemaal klein wijn maken. En dat is duur. En daar moeten we denk ik een oplossing voor zien te vinden.